Hoi, ik ben Aaron en ik ga kijken hoe mensen reageren op Piano Man van Billy Joel. Dit is mijn tweede video, jullie kennen mij nog, ja, misschien wat beter. Maar ik kreeg allemaal, ja, reacties van Aaron, je zegt het verkeerd. Het is namelijk Billy Joel en geen Joel. Ik ga kijken hoe mensen gaan reageren op Piano Man van Billy Joel. Mijn hele leven in Heemskerk, geboren en getogen. Hallo, ik ben Tiff Fontijn. Bina Salaris. Ja, ik ben Mary. Ik ga u een foto laten zien. Kijken of u de zanger kent. Oké. Okay. Nee, sorry, die ken ik niet. Nee, die ken ik niet. Is geen zanger volgens mij, maar ik ken hem niet. Nee. Wat voor muziek maakt hij, denk je? Ik denk smartlappen. Hollandse, Nederlandstalige liedjes. Dat is knap lastig voor een Amerikaan. Oh. Ik ken hem niet. Wat voor soort muziek maakt hij? Denk je? Ik denk iets van klassiek-achtige muziek. De foto wat u net zag is Billy Joel. Billy Joel? Oh, ja, die naam zeg maar wel niet. Ja. Billy Joel. Billy Joel, nee, zeg maar helemaal niks. Ik ga muziek laten horen. Ja. En kijken wat u daarvan vindt. Oké. Okay. Nou, ik hoor pianospel. Wat ik ken van de reclame. Ja, dit vind ik heel mooi. Prachtig. Ja, dat ken ik wel. Ja? Ja. Ja, mooi. Ik zie mensen in een bar zitten. Een pianist. En een liedje wat al oud is. Zag je er wel een stuk jonger uit? Oh, is dat Billy Joel? Ja. Zo heel lang geleden. Heel leuk. Ja, ken ik heel goed. Kunt u vertellen wat uw mening van de muziek is? Ik vind het een prachtig nummer. Hartstikke leuk. Ja, daar hou ik van. Daar hou ik echt van. Ja, heel erg goed. Dat is uit mijn jeugd. En wat vindt u van de muziek? Ja, het maakt wel iets los in mij. Heel goed. Kende u de muziek al? Ja. Ja, dat is van vroeger. Dat is al een oudere zanger. Ja. Nummer heet Piano Man. Piano Man, ja. Oh ja, klopt. Maar de betekenis van het nummer weet ik niet. Piano Man. Piano Man, ja. Ja. Ja? Ja. Dit type muziek? Dit type muziek, ja. Nou, gewoon mooie muziek en toch ook wel heel vrolijk. U kende de zanger nog niet? Nee, maar die foto's zijn niks. Nee. Ik wil jou bedanken voor het kijken naar deze video. Vergeet niet een like te geven op deze video. En de conclusie is eigenlijk, heel veel mensen weten niet wie Billy Joel is qua uiterlijk, maar heel veel mensen weten hem wel te vinden door zijn muziek, aangezien zijn muziek zo wereldwijd bekend is. Jullie kunnen mij vragen stellen aangezien ik een Q&A ga doen en dat betekent dat heel veel dat mensen mij vragen kunnen stellen en ik beantwoord ze. Het kan gaan over Billy Joel, het kan gaan over mezelf. Ik kan het zo gek niet bedenken, in ieder geval je kan alles vragen wat je wilt. Wees zo origineel mogelijk en wie weet komt jouw vraag de volgende video wel in beeld. Zover wil ik jou bedanken voor het kijken naar deze video. Vergeet de Facebookpagina van Billy Joel Experience niet te liken. En dan zie ik jou later bij de volgende video en zeg voor nu, doei doei!